Onkomende feestdagen mag je maximaal 3 gasten bij je thuis ontvangen. Maar doch telt ze niet in dat wol, of is voor jou prima. Laten we eens jaren wat mensen in de woord daar van zeggen. Idioot. Ik geloof hier ook niet in namelijk. Ik bedoel, als het echt werkte, dan ging de stijging, wat ze zeggen, van corona niet omhoog. Het is een door. Maar dat. Ben je er van plan of zeg je van fjouwer kan ik wel? Ja, nee. We houden ons eraan. Dat doen we. Dat vind ik kut. Dat zijn harde woorden. Harde woorden, ja. Maar ja, het is niet anders. Het is net anders. We kunnen er niks aan verhoren, dus we passen zo. Maar wij hebben net een grote familie, dus dan gaat het makkelijk, hè? Volgens mij is dat op zich wel goed. In Friesland houden we ook wel een beetje aan die regels en nou ja, volgens mij maakt dat lukken toch? Nee, dat bij mij 2 mensen in een huis gaan. Dat is misschien zo'n dag dat mij in ben, maar net meer. Nee, het zit er net in. Dus dat doen we dan maar eens in het variëren, als het de bol kan. Het zal niet veel last van. We zijn met z'n tweeën. Dus, en mijn dochter woont in Australië, dus ja, die komt al niet over. Maar ja, goed, ik vind het jammer natuurlijk. Toch, ja, je kan niet meer mensen uitnodigen. Dat is wel jammer, maar ja, wij houden er wel aan. Er kan iemand misschien erbij komen, maar dan hebben we het ook. Ja. Dus fjouwer is misschien nog wel een beetje... Ja. Dat maakt dan ken je niet, nee. Ja, het is natuurlijk wel lastig, want ja, je wil natuurlijk eigenlijk de tijd wel met je vreun eigenlijk terugbrengen in de crisis natuurlijk. Maar ja, nou, we moeten gewoon roeien met de riem die we hebben. We kunnen wel op verschillende manieren een woordprote gezelligheid hebben. Nou ja, ik wil wel verstandig doen, maar of ik dan precies 3 en dat bijvoorbeeld 's avonds nog een keer mijn schoonouders komen, dan zijn het misschien al wel 5 totaal in de hele dag. Ja, ik weet het niet. Die zie ik anders ook al de hele tijd. Dus dan is mijn logica, ik zie ze toch al altijd. Dus waarom die ene bijzondere dag niet? Het is jammer, maar het is net anders. We zullen er wel wat aan horen moeten. Want dan zitten we er haast nog langer mee. En dan vieren we maar een keer Christen in februari. Geven we dan maar een keer met elkaar eten. Ik bedoel, die droge winkelstraat daar is, ja, dit. Mensen kunnen gewoon de lakker om. Dan moest de volle bed erop. Dat zien. Dicht het spel, alles.